Vanaf 11 juni kunnen mensen de geschiedenis van Gijsteren op een speelse manier ontdekken. Stan Kuhne ontwikkelde zelf een interactief spel. De Schat van Kasteel Gijsteren is een outdoor adventure game, hebben we het genoemd. Een combinatie van een escape game buiten met een aantal doelopdrachten die je moet uitvoeren. Ja, het spel dat speelt zich af rondom de historische plaatsen in Gijsteren. En de mensen moeten op zoek gaan naar de schat die hier in 1236 is verstopt door de eerste bewoner van Gijsteren, ridder Arnoldus. Er zijn natuurlijk een aantal gebeurtenissen die hebben plaatsgevonden in de geschiedenis de afgelopen honderden jaren. En die heb ik proberen te verwerken in het spel, ook met foto's, met krantenartikelen uit die tijd. En dat heb ik gecombineerd met de moderne techniek van AI. Waardoor ik een aantal personages heb in het spel die het verhaal vertellen van wat er heeft plaatsgevonden. En zo de mensen leiden naar de volgende opdracht en dus uiteindelijk naar de schat. Zoals het natuurlijk bij escape rooms is, de puzzelonderdelen. Maar daarnaast ga je ook ringsteken op een fiets met een zijspan. Je gaat vissen in de beek, je gaat met een drone geblinddoekt een parcours lopen. Dus eigenlijk wel van alles wat. De mensen die het spel spelen die beginnen hier bij het kasteel in Gijsteren. En wat gebeurt er dan? Ja, we gaan natuurlijk niet alles vertellen waar ze naartoe moeten, maar uiteindelijk belanden ze midden in het dorp waar het eindpunt bij het trefpunt is. En de tocht zal ongeveer 2,5 uur duren met alle opdrachten daarin. Ja, het spel is bedoeld voor vrienden, vriendengroepen, families, als teambuildingsactiviteit voor bedrijven. En je speelt het tussen de 4 en de 10 personen als groep zijnde. En het is geschikt voor kinderen vanaf 14 jaar, die kunnen het wel alleen spelen. Onder 14 jaar zou ik zeggen, neem begeleiding van volwassenen mee. Je hebt het spel helemaal zelf ontworpen, hoe heb je dat gedaan? Ja, ik ben er begonnen in coronatijd eigenlijk, is het idee ontstaan. En langzaamaan toen ik afgelopen januari zonder werk kwam te zitten, toen heb ik het verder uitgebouwd. En uiteindelijk is dit het geworden. Het is te verkrijgen via mijn eigen website stantertainment.nl. Daar kun je het spel zo reserveren.